Welkom in de leeszaal Bijzondere Collecties. Wil je stukken uit de bijzondere collecties gebruiken voor je onderzoek? Dat kan natuurlijk, maar let dan wel op hoe je de stukken hanteert, want vaak zijn ze kwetsbaar of kostbaar. Dus ik zal je laten zien hoe je die verschillende materialen hier op de leeszaal kunt of moet hanteren. Bij het raadplegen van boeken, gebonden delen, gebruik je altijd een kussen. En dat doe je om ondersteuning te geven aan de band en aan de constructie, zodat die dus niet beschadigt. En bovendien is het ook veel fijner lezen als het boek een beetje schuin ligt. Blijft het boek nou niet open liggen, dan gebruik je een loodveter om de bladen op hun plaats te houden. En dan kun je bijvoorbeeld zo neerleggen. Zo'n loodveter is natuurlijk ook heel handig om bijvoorbeeld weer barstige onderdelen van zo'n boekband op een plek te houden. Hier heb ik bijvoorbeeld twee sluitingen op een middeleeuwse band. Als ik die loslaat, klappen die direct terug. En op zo'n moment, als je dan zo'n handschrift wil bekijken, dan leg je daar je loodveter overheen. En dan zijn ze veilig uit de weg en kan ik dit handschrift veilig raadplegen. Je vindt die kussens in allerlei maten en ook de loodveters bij de balie in de leeszaal. We hebben hier natuurlijk veel meer dan alleen boeken. We hebben ook heel veel plat materiaal, zoals foto's, brieven en kaarten. Daar mag je geen kussen voor gebruiken. Die moet je plat op tafel leggen. Hier heb ik bijvoorbeeld een brievenmap met daarin meerdere brieven. Ik zal er eentje uithalen. En dat leg je dus gewoon zo plat op tafel. Nou, zoals je ziet draag ik geen handschoenen. Dit soort materiaal, papier en perkament, moet je zonder handschoenen hanteren. Want met handschoenen aan heb je geen goed gevoel van het materiaal. En heb je de kans dat je het papier of het perkament juist beschadigt. Bij het hanteren van foto's en bepaalde bijzondere objecten moet je handschoenen dragen. Weet je nou niet zeker bij welk stuk je handschoenen moet dragen, vraag het dan gewoon even aan de balie aan een van onze collega's. Ben je nou klaar met het bestuderen van je stuk? Zorg dan dat je het inlevert zoals je het gekregen hebt. In het omslag, in de map, in de doos, waar die vandaan komt. Soms is het nuttig om voor onderzoek foto's te maken, bijvoorbeeld van deze prachtige insecten in dit gedrukte werk. Dat mag ook, maar vraag dan wel even toestemming aan de balie. En je mag geen flits gebruiken en ook geen statief. Heb je nou nog vragen over het gebruik van stukken hier op de leeszaal? Stel die dan gerust aan onze collega's aan de balie. En je kunt ook online je vraag stellen trouwens. En wil je nou nog meer weten over het bestuderen van dit soort prachtige stukken? Ja, doe dan de hele tutorial. Hopelijk tot snel in de leeszaal.